Het is mooi waar dat het Frieske team aankomt in Vlist. De 24 beste leppers zullen beziekje als team meer meters binnen wat te springen als de Hollanders. Dat is voor dadelijk zeker het unieke aan de twakamp. Het is de enige wedstrijd waar de leppers als team in actie komen. In een twakamp mag je alle leppers 4 keer springen. En de beste afstand geldt dan voor het eindklassement. Bij de categorie jongens geldt een drompelafstand van 30 meter. Dus mocht je 2 keer wierd springen, dan heb je dat altijd nog op papier. De winst wordt maken door Gregor Boelens met 16,50 meter. De jongenscategorie pakt een winst van 2,84 meter na 2 ronden. En dit is de Nederlandse recordhoudster Dimfie van Rooyen. En die leert voort in haar eerste sprong zien waarom ze dat record had. Want dit is 15,86 meter. En wilst donkere loften onderwijs binnen, zorgen we Hiske Galema, de Fries recordhoudster, die mij beziekje het voorsprong van de Hollanders wat liefst te meisje. 14 meter is redelijk, maar de Hollandse vrouwen springen 3 meter 30 meer. En dan de juniorencategorie. Anthony Lekkerkerker. Hij is de eerste junior oer de centimeter en pakt dus meters voor de Hollanders. Maar dan de eerste rijnonderbreking. De wedstrijd wordt stil heen en alle leppers moeten wachten op betere tijden. En die komen er. En gelukkig voor Friesland is het Nart Bransma die een hele goede dag had. Want voortdadelijk in zijn eerste poging komt hij al te 18,54 meter. Hij kan likwijls net voorkomen dat de Hollandse junioren in de breedte verder springen. 2,32 meter verder. En dan moeten we weer even geduld oefenen. De bui breekt dan echt los boven Vlist. En de pauze door het lang voor de leppers. Haast een uren ertussen uit, maar de diehards die blijven zitten. En er is nog vanzelfs een heel soort zien. De Hollandse favoriet, kersvers Hollands recordhouder met 2081, dat is Jacco de Groot. Hij opent hier krees met een afstand van 18 meter en 69 centimeter. Bart Helmholt had de pols te scherp in Vlist. En zijn eerste sprong belandde in het wetter en hij pakt dus geen meters voor Friesland. Dat docht wel Hannes Carrion. De nummer 12 van Friesland wordt hier de nummer 3 in Vlist. En hij leert naar 17 meter 76. Jacco de Groot wil zien dat hij net vanuit op deze scores dat Hollandse record leert had. Maar in zijn tweede sprong gaat hij briek en blijft de oren afstand staan. Bart Helmholt mij dan toch beziekje om Friesland weer oer de Hollanders heen te brengen. Dat kind mij een zeesprong en die komt er. Het wordt 18,49 meter en daarmee stiert Friesland na 2 ronden precies 4 meter en 1 centimeter boven de Hollanders. En wat kunnen we dan nog beleven in de tweede ronde? Want hoe verder de wedstrijd vordert, hoe verder de sprongen. Dat docht blikken. Want hier hadden we Erwin Timmerarens uit Montfort. Met 16,59 is hij de vierste bij de jongens en pakt hij 2,24 meter waarom op de Friezen. Isbrand Galema namens de topklassers. Die zal de vierste sprong van de wedstrijd deel zetten. 19,42 meter. Zijn beste van dit seizoen. Maar spijtig genoeg voor hem en Friesland zal hij net meetellen in de einduitslag. Want de tweede ronde vervalt. En over 2 ronden is Friesland de winnaar met 4 meter en 1 centimeter verschil. Zoals het altijd zijn, er is altijd wel wat. Dan springst een keer 4 en dan heb je dit weer. Maar ja, dit heeft het zelf net in de hand. Dus maar het blij wezen denk ik dat die tweekamp nou dat het telt worden kan. Iedereen heeft 2 rondes hand. Ik vind dat we het nog aardig goed gedaan hebben. Jammer dat het afgelast werd. Want wie weet wat er nog meer had kunnen gebeuren. Ja, het is gewoon jammer. Het is echt balen. Niet persoonlijk ook, wat je wil natuurlijk laten zien dat je ver kan springen. Maar ik ging de wedstrijd opbouwen. Dat is gelukt. En die tweede gaat dan scheef. Ja, dat heb je wel vaker. Tenminste, ik wel in het seizoen. En dan hoop je op de derde en de vierde. Maar die krijg je niet die kansen. De Hollanders vinden dit sneu. Ja, wij vinden het dik sneu. Maar ja, we blijven wel vriezen en we hebben wel won. En ik hier het voelt ik om. Bloed een prestige tussen Holland en Friesland. Even terug. Kom op jongens, vraag voor. Net iets spuren.